De Heer heeft ons een visie gegeven als gemeente om dit centrum te bouwen. En wat prachtig hoe alles samenvalt. Onze God is een getrouw God. Als hij zegt dat hij iets zal doen, dan doet hij het. Halleluja. Water, you turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. None like you. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. In God te geloven, ga je ervaren hoe groot hij is. Voorwaar, voorwaar, ik zeg u, wie in mij gelooft. Geweldig is dat, hè? Hij zegt, de dingen die ik doe, zal je ook doen. Met z'n allen kunnen we demonstreren dat we een levende God dienen. We geloven in deze heerlijke heiland, Jezus Christus. Wauw! Ja. En zijn plan gaat in vervulling. Geweldig. En dit project is volledig zijn plan. Geen twijfel mogelijk. Nee, wauw. De Heer gaf mij de nachtgezicht over dit centrum. Ik begreep het niet, maar ik heb gewoon gevolgd. Samen met mevrouw en met u als gemeente. Hebben we hem gevolgd en dan werkt hij het voor je uit. En dit is gewoon een kostbare les voor de toekomst. Want de Heer is nog lang niet met ons klaar. Het is ook geprofeteerd in ons midden dat dit een tussenfase is. Dus gelovigen, doe je evangelie schoenen aan. Neem het schild van geloof in de hand. Je zwaard van de geest. Activeer je geloof, want God wil u gebruiken. Als een machtig instrument in deze laatste dagen waarin we leven. Dit kan één persoon toch nooit doen? Dat is onmogelijk. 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 Dat is de kracht van met elkaar iets doen. En met elkaar een doel vasthouden. Ja. Je hebt elkaar nodig.